waren heel even goed zienbaar. Het ding ook ja, Warner Music gooide weer roet in het eten. We zijn onze beste. 10 minuten geleden. Dus we moeten eigenlijk nog een keer vertellen over de laatste 10 minuten hebben gedaan. Mocht je het niet hebben met gekregen. Het vlees is intussen de medium barbecue opgegangen. Medium barbecue. Nog een keer slagen op zijn peper. Sowieso. En bij het vleesje, dat kennen we van de barbecue op. Het wordt hoogst gegeten. Dus dat duurste. de rosbief, dat kent erop. We hebben op die grote barbecue deze. Daar veel nu even tussendoor oesters te liggen. En we hebben de luxe van een tweede barbecue. Oh wacht, de oesters komen er al volle bak in beeld. We gaan ze even proeven hier. En Bas heeft gelukkig een tweede medium green egg. En daar zit het vlees erop. Ja. Dus de rosbief, dat kent je inschuiven allemaal. We gaan even lekker een oestertje tussendoor eten. Jouw schoonheid, die jij draagt, verblinde mij. Jouw glimlach. Ik geef hem ook even paard. Want Lekker. zeker noemen in smaakpapillen allemaal al goedje triggers. Maken wie dat Is het misschien een goed idee om eens een keer te tinten? Nee, dat kan nooit meer stuk. Ga met me mee, Ga met me mee. dan word jij mijn vrouw. Oh liefste, zeg nu geen nee. Want ik ga voor jou, zeg ja, lieve schat, zeg ja. En ga maar met me mee, zeg ja, lieve schat, Ja, zeg ja. behoorlijk waar. Een leven voor ons twee, la la la. En ik Maar zing mijn oesters wil ze toch ook sharpa? Lustelwekkend. en ga maar met me mee, la la la. Niet te veel, dan ligt daar gesharp wie een driehoek. En ik zing hey, Die scherm is in een driehoek. Ja, sharp. een leven voor ons twee. We hebben even tussendoor lekker een oestertje gehad. Ik vind dat de livestream wel werkt. We horen de avond door Warner. Waarschijnlijk van een of andere van de fantastische plekken die we gehoord hebben. Oh liefste, zeg nu geen nee. Mochten we het niet met gekregen hebben, het vlees ligt bij ons nu op de barbecue. Wat wordt het Verlies dan? in de ja, verlies in de uitgevallen. Dus je weet ook niet wat veel nu al aan de oesters. Zeg ja, lieve schat. Zeg eigenlijk even oesters tussendoor. Ik denk dit het menu. Er zat, ik ben er wel niet met. Dat is heerlijk. Bas heeft intussen de rosbief met marinade op de barbecue gelegd. Wat wordt de temperatuur van de rosbief, Bas, voor de lumen in de meter? En ga maar met me mee, la la la. Even kijken. Ja, de temperatuur moet naar 45 en inmiddels is het op 9 graden. Oh, Ja, te doen, maar ja, dat komt van langzaam. dus mocht je toestellen een sterkmeter hebben, de kerntemperatuur is dan 44 graden midden in de rosbief dadelijk. Weer zit intussen op deugje. Laat even op de app weten wat de kerntemperatuur van die rosbief is. Dames. Wat zit die op? Zeg, Ramko. Dat is een verroes. Ween. Kamp. Ja. Ik werk. FC Woonwagen. Moest wel doen. Moeilijk, ja. Moest nu ook schoon doen. Ja. En doe op zijn trainingsbroek aan, dus... Ik heb een campingkloffie aangetrokken vandaag. Ik heb ook nog een trainingsfans Nu aan. dacht ik dat van even de Maas zou te vatten. Ja? Tot voor migrant. Keuken, Ik denk dat is toch onder de tafel. Maar dat komt. Ramko. we zoeken ons wat op over de tafel liggen. Dit is mijn werkbroek. Aha!
En ik wist dat het tegen later wordt. Dus ik denk Bas en ik moeten het klusje dadelijk verklaren. Dus dan doe ik de werkbroek op. In de stromende regen, hè. Nu Ja. Om daar even op door te gaan. De beginste hoe, ook wie ze de laatste keer geëindigd is bij Urkie Grillen. En dat is? Urkie Grillen afgelopen. Ja, ik heb ook nog een feestje. Oh, Ja, zeker. Zeker, want ik heb de veur alles gedaan. Precies. Dus toen hij ook de werkbroek aan. Dus ja. Ik weet het. En dan heeft ze wel wat gaten in de broek, maar dat is dit voor de werken. Nee. Weet je hoe dat van is? Is dat zo? Wil ze erover praten? Van de winkel. Aha. Maar jong, hier hebben we inderdaad een stigma dan niets gedaan, is fijn en het huis. Annika, het is niet, Danique heb ik niet. Anniekske. Of ik heb nog één ergens anders. Ik zei Anniekske, begint te kramen die je in hebben. De mot nog gaat gebeuren. Ik zie die al met de snoevertje. Ik kan ze toch helpen? Ik ga wel de kratjes vlees maken. En Bas, daar geeft wel aanwijzingen van die achter. Jeroen, ik kom je net Bas zetten. Ik ga nu die een bezoekje draaien. Syrië is er weer. Syrië goed. Wat zei Jeroen en welke Jeroen? Jeroen Lenzen, dat is heel met Wilse dit hebben. 14 dagen met jou was één groot feest. Zo was een vakantie nog nooit geweest. Toen kijken we nog één keer. Ik weet niet wat het is. Even aan. Lenzen, als het niks is, kom ik vandaag de route in gooien. Addio, amore, addio. Jij moet niet huilen. Jij moet niet huilen. Je moet net wel huilen van de peper. Eens zal de zon voor ons. Is toch waar? Is dit Rolf Sanchez? Yes, jullie Jeroen, ik wil ik dan wel ook weer een met zingen, hè jong. Tot die. Daar rook ik niet, daar ging. Hoy por fin he decidido terminar lo nuestro aquí. Le hace daño a nuestras vidas esta relación prohibida. Y cuando Klasse boys. debo hablar pa' cortar con esta historia de amar. Ik ben dadelijk zo vettig, kerel, dat wil ze niet weten. Ik zit al goed weer aan de blijker. Ik ben onze kandidaat, dus ja. Oh, ik denk dat ik gewoon een keer nou gewoon een tendeus erop zet. Wil je het weten? We hebben een klassiekertje hebben gekregen van Bassie. De klassieker van de week. The one and only Moink Ball. Ik zag dat ze Milaan zo geleiden. Aflevering... Uno. Los labios sin parar, lloramos borrachitos de pasión cuando hacemos el amor. Dan moest ik voorstellen. Tot Ninja. Of Jorg. We zitten kijken. En dan zien we dus hier zitten. Op de tafel waar we gewoon allemaal casinos hebben neergeflikkerd. Zou ik toch wel denken, zeker Ninja, waarom heb ik toen eigenlijk nog nu servies gehad? Ja. Want die boys... Nou, het is ook zo fantastisch dat die gewoon de Oscar winkel wel veel te eten. Ja. Dat doet niks aan ze stomme kalven op bezoek en eten en liedje doen. Omdat ze zelf ook lekker kunnen eten. Ja, wat doen we de deur? Nou, dik zo'n script schrijven, dan wordt het nog beter. Geschreven hebben we dat niet. Oh, dat wordt het. Dan goed voor de volgende keer. Al infierno y a la dicha y amarnos más, besar los labios sin parar, We gaan nog even op de telefoon tussendoor kijken of we nog online zijn. Ja. de pasión cuando hacemos el amor y el corazón es que no puede parar. De groene plekje is goed gekeurd. Por este dulce pecado que me lleva al infierno y a la dicha, ay amor. Carmen, aan de kant wonen er wel een gluug. Ik heb een kettingzaag achterin liggen. Ik kan nog even zon regelen voor vanavond. Ja, dat zou super zijn, hè. Ik ga het zo even regelen.
Sie ist Cordula Grün, ich hab sie tanzen gesehen. Dann hab ich sie noch gefragt, ob sie morgen mit mir einen Tee trinken mag. Oder ein Fruchtkonzentrat. Wer zuerst geht verliert, hat sie dann... Als we toch bezig zijn, ik heb daar nog een TD'tje voor de mannen. Hè. 3 TD'tjes hè. Moest er even goed op passen. Het is het derde TD'tje. Het is de... Gewoon Ens van Buikspek gemaakt. Gisteren al een uur of 6 op de bank gelegen. Dus het gaat nu nog even 20 minuutjes. Een beetje barbecue-saus eroverheen om het even te laten karamelliseren. En dan smelt ik dat dadelijk op de tong weg. Heerlijk. Du hast echt de Oktoberfeest ook gemist, hè, Remco? Ja. Ik hoor Halve liter stankje. Halve liter steintje. Goed, we zo vandoor, dat waren een halve liter. Zijn die halve liters aan het drinken? Ja, halve liter zwart zo. Jezus. Sylvan, Marijke Straat, als we gewoon een halve liter aan de brievenbus inshot, dan vang ik hem aan deze kant op. En die lens in de binnenshirt. Ja, morgen ook die lens in de binnenshirt, hè? En Remco wohnt noch nicht in der, das ist auch noch nicht. Mir war's am nächsten Tag klar, ich will jetzt nur Cordula. Ich bin und bleib Optimist, selbst wenn sie mir verschwieg, dass sie verheiratet ist. Boingball, de originele, aflevering 1. Mit einem Pädiatrist. Ihr Mann hieß Eberhard Grün, hat sie tanzen gesehen. Dann hat sie noch gefragt, ob sie morgen mit ihm vor den Altar treten mag. Und sie hat ja gesagt. Hätte ich das geahnt, hätte ich's anders geplant und hätte weggesehen. Ich konnte nicht fort von ihr gehen, fing auch an, mich zu drehen, denn sie tanzt so schön. Cordula Grün, Cordula Grün, Cordula Grün, ich hab dich. Cordula Grün, du bist nur schwer zu verstehen. Cordula Grün, ich würd dich gern wiedersehen. Cordula Grün, ich hab dich, ich hab dich, ich hab dich. Misschien kent je het een beetje horen op de achtergrond. De ideeën worden niet ter plaatse gebracht. Zo gaat dat natuurlijk ook in de filmpje gedaan. Dit keer doen we een paar man bijeen. En hebt echt een fantastisch idee. Werken doet op een veldje. Laat het dus weten. En ver gaan het regelen. Ja. En dan hoeft niet alleen over eten te gaan. Dat kan ook gewoon een peper-eetwedstrijd zijn. Je hebt met muziek. Een feest voor zover. Een ander soort wedstrijd. Handbal, dames, voetballen tegen de heren. Ik ken ze allemaal zo gek niet verzinnen. Dus kan wel. Samen op de boulevard. De zon die schijnt, we drinken een tequila. Ik stel je zachtjes door je haar. Ik zou je graag nog één ding willen zeggen. Dat ik mijn leven lang bij jou wil zijn. Mijn hart dat slaat op hol als jij me aankijkt. Door die ogen van jou. Ik krijg de kriebels in mijn buik als jij me aankijkt. Cocktails maken. Nog eens een goed idee, joh. Van jou. Aan de bar, daar zit een man. Die van de drank niet meer lopen kan. Jij lacht naar mij, ik pak je hand. Wij proosten samen aan de waterkant. Ik kijk je in je mooie blauwe ogen. We zitten samen op de boulevard. De zon die schijnt, we drinken een tequila. Ik stel je zachtjes door je haar. Ik zou je graag nog één ding willen zeggen. Dat ik mijn leven lang bij jou wil zijn. Mijn
En kwam ik het appjes binnen. Ik zie een foto van Al die Silvan. jaren Die zijn net begonnen aan de bonbon. Jij lacht naar mij. Oh, dat is lekker op Ik pak je hand. Dus ik ook geen later begonnen. Proosten samen. Daarvoor. Ik heb Silvan inderdaad zo goed genodig om naar de overliefde in Brust om te shotten. Dus ik ga nog wel zijn glaas regelen. Ik weet wel één ding zeker. En dat is? In mijn werkdagen op het kratje zetten, dat zou hem niet worden, zeg maar. Arboertechnisch klopt het niet. Mijn hart dat slaat op als jij me aankijkt. Door die ogen van jou. Ik krijg de kriebels in mijn buik als jij me aankijkt. Door die Als ogen. het echt niet meer gaat, dan schik ik een advocaat te langs. Door die ogen van jou. Nou, we hebben dus begrepen inderdaad dat Raoul, Ogen de Grillmeister, terug in de Zalmbond verder kan je fabriceren. Ja, Ja, die zeggen later de goals. en de rest van de plaats ook. Ken ik ook zin weg. Nee, laatst. Across the ocean, seen 1,000 shores, always searching for a soul like yours. Chino sterk, Lord Smart. To the life you bring, came with nothing, leave with everything. You give me that, you give me that sunlight, moonlight, just one night. You give me that, you give me that sunlight, moonlight. Ik heb maar niet gewoon Falcon Radio opzetten. For once in my life. Falcon Radio met John Stoma. Zou inderdaad kennen. En voor zo'n lui aangelacht, weet ik. En dat zou echt gewoon gebeuren. Het is één taak. Ja, maar ja, dat is wel echt genieten. Je hoeft maar gewoon die pleitjes achterin op te zetten. Dus ja, alles zou ik zeggen, neem ze voor een koptelefoon met, luister zoals ze Falcon Radio draaien. Ja, dan draai je dat En dan nog. reist ik dat Zeker, zeker. minuten al. Across the ocean, seen 1,000 shores, always searching for a soul like yours. There's no limit to the life you bring. Came with nothing, leave with everything. You give me that sunlight, moonlight, just one night. You give me that sunlight, moonlight, I know it's time. For once in my life, I got nothing to lose. I got rips in my jeans, I got holes in my shoes. For once in my life, there's a moment of truth under the skyline tonight. Yeah, I found it with you. Zo. Heerlijke ramko. Dus je hebt er toch een ganz klein beetje de free. De rijk is in ieder geval weg. Maar gelukkig tandje kunnen we dit van in de brood staan. For once in Heel veel my broodjes life, eten. there's a moment of truth under the skyline tonight. Yeah, I found Ik ga eens even kijken of ik de andere camera gedraaid krijg op de barbecue. Dus we kunnen kijken naar het vleesje tussendoor als Bas gaat meten dadelijk. Dus en zo druk. Tentación, tu cuerpo mami es pura tentación, yeah. Adicción, contigo todo se ha vuelto una adicción, yo lo sé. Pero que si me gusta, ¿qué importa? Al final esta vida corta hay que suba la nota. Probé tu boca y quiero más, más, más. Vuélvete loca y dame más, más, más. Deja que el roce vaya dando calor y dame más, más, más. Probé tu
tussen die het horen ziet dat er dus een app is van de Green Egg. Dat is de baas. Kom je even zitten. Ik wil een daad geen woord. Als ik je avond mag, zorg ik dat je lacht. Nu heb je dus een app van Green Egg. Een app ontwikkeld. Dus ik heb een barbecue als beginner. Dus als je zelfs wil zwallen maken of ik wil een stukje vlees maken, ja, typ dat in en dan kan ze zichzelf ook een beetje aangeven wat ze gebruikt hebben. Dus die zegt echt de recepten wat de chef van de Green Egg maakt. Nou, die kan zichzelf dingen toevoegen. En op een gegeven moment kan ze zich ook dat willen ze gaan toevoegen, dat ze dus met andere lui wat in de app zitten, kan ze dat gaan delen. Dus als ik zoiets dat ene, die Pinterest, dus als er één wat gemaakt heeft, kan ze zeggen van nou, ik wil het doen, maar dan kan ze ook gewoon dat in als ik dat kan me gerust. Kan ze bekast worden. En dat is toen natuurlijk ook het, ik heb dat een beetje mogen testen van hun, die of de app ook wel functioneren. En er staat ook een leuk item bij van zo creëer je de perfecte buitenkeuken. En ja, dat heb ik vorig jaar, wel hebben we het wel af en toe gezien op social media, metgedaan bij de mooiste buitenkeuken van 2020. Helaas niet op die edgeplaats geëindigd, maar wel in de top 5. En, ja, het is wel leuk als die eigen keuken dan ook in de app staat. Dus dat kan ik gewoon dagelijks zijn, die vind ik dat leuk. Ja, wie ze het gesteld heeft, dat is wel gelukkig. Nee, maar dat is wel leuk als je dat dan ziet, dat nou niet alleen even mee, maar ook van die anderen van de top 5. Dat die ertussen staan. Inmiddels hebben ze ook weer een nieuwe voor de van 2021. Hebben ze ook weer 5 keukens uitgehaald. Dus die Maar het is dezelfde app, met allemaal keukens van 2021. Ja, nee, niet in de app. Dat is gewoon via social media gaat dat. Maar in de app zie je dan wel van, zo creëer je de beste buiten, of je eigen buiten, perfecte buitenkeuken. Hè. Smaak verschillen. En je gaat tips van hoe moet ze rekening mee houden. Als ze bijvoorbeeld een boetekeuken maakt en dan zei ze van, ik maak zelf het hout. Zorg wel altijd, zeker als ze een keramische barbecue maakt, dat ze gaat niet dat ding rechtstreeks op het hout zit of op een steen, moet je heel veel denken, want dan gaat ik dat... Want de steen geeft die warmte net zo haal. Ja. Maar wat al wel? En eigenlijk noemen ze het een table nest. Dus dan hebben ze eigenlijk putjes of op een vrijbaar iets. Maar in ieder geval dat er niet rechtstreeks met de onderkant op het ding staat. Want ja, wat ze zeggen. Als ze meer dan 1 keer wil gebroken. Ja. En als er die kapot gaat, dan zou de garantie wel hebben. Dat, ja. Nee, dus het is wel leuk om te zien. En, maar ook echt voor beginners. Als ik zei van oké, ik heb een kammedoe of een keramische barbecue. Om gaat de leuke recepten af te halen. Dus ja, leuk om te doen. Maar ja, Urke Grill is natuurlijk wel qua recepten Ja, goed, het is natuurlijk wel the place to go. Ja, want vrij net al even erover, hè, wat gaan we de volgende keer doen? Ik denk dat we dan richting een pizza maken. Zelf van tevoren deeg, laten reizen. Dus echt niet moeilijk. Een paar keer al geprobeerd. Let's even echt een lekker deegrecept. Dus dat gaan we dan delen. Ja, wat ze op de pizza deeg moesten zelf weten. Buff komt daar dan met een heel goed idee. Pizza moingbal. Dus Zolang nog maar geen ananas op de pizza zet, is het eigenlijk allemaal goed. Ja, dan kan ze ook nog maar opgaan. En het wilde dus bij ons, je moest geen mondkap kopen. Dus, nee, maar dus de volgende keer woorden et cetera, weet je niet. Maar wel ze meedoen en denkt van nou, ik wil wel een pizza maken. Ik heb nog geen pizza steen, hè. Ja, dat is wel natuurlijk wel een vereiste, als een pizza steen om een pizza op de barbecue te maken. Maar het zou wel gewoon toe in de oven kennen. Op een bakplaat kan ze ook gewoon een lekkere pizza maken. Ja, de barbecue geeft toch wel de extra rooksmaak om het wel echt lekker te maken. En dan heb ze hem echt, wie in Berkeley ook een hele goede pizzeria. Krokant van honger, maar dat ze nog echt het sapige van het boven qua groente. Zal voor misschien ook wel gaat erop doen, maar we gewoon wel echt met het vlees. Voor de kleur, voor de kleur. Ja, dus dan wel voor, de volgende keer over pizza's maken. Nee. Dus de volgende keer over gaat pizza's, maar dan alle suggesties zijn sowieso welkom, stuur ze door. En veel gewoon het, voor maken dus wel het proefpanel. Om zo een pizza te maken. Kan we zeker doen. Maar even door, pizzasteen voor de Green Egg, dat is duidelijk is naar biggreenegg.limburg of zo.
Maar voor al die andere, de kolen, de Weber nummers gaat, dan kunnen we ook pizzasteen. Ja, ik gebruik ze gewoon op de green, hè. Mijn Weber steen. Dus een steen is een steen. Het is gewoon, eigenlijk moesten ze een minuut of 10 voordat ze de pizza erop legt ze die op de barbecue, dan net de perfecte temperatuur. Maar is het wel te doen, zegt schilder zit met 8 tot 10 man bijeen. Heb ze de pizzasteen en dan ga je de ganse avond even doen, dan is het wel tot dan ook gewoon 6, 7 pizza's. Ja, als de steen eenmaal warm is, dat is ook een beetje, want ik denk ook wel gaat van keramisch of zo, hè. Dus dat ding is goed warm, dus zorg ook dat een barbecue goed warm is. Je gebruikt zo'n kolen barbecue, ligt die kolen echt gewoon of de briketten onder de steen. En als dat ding eenmaal warm is het dan een minuut of 5, 6, 7. Hè? Want je moet gewoon zorgen dat ze die boeiems zo dun mogelijk probeert te maken. Niet te dun als ze dat te veel op ligt, want dan kiest ze het niet meer vanaf. Ligt het dan gaat van badpapier of zo eronder. Maar ja, dan, als het ding eenmaal warm is, dan maakt ze die in de pizza. En ook als ze met een man of 6, 7 bijeen zit, kan ze 6 of 8 of 10 pizza's maken. En die deelt ze gewoon nummer. Dus die is continu sounds like a solid plan, zou ik zeggen. Dus voor een keer pizzasteen aanschaffen, jongens. Weet ze niet wat ze hem kunt kopen? Gang even naar de Walter op de Oudsteeg. En dan vroeg ze gewoon een honey tussen de pizzasteen dus hebben. Daar weet vast en zeker wat ze die kunt krijgen. Ik denk dat ze dan in een visvorm kiezen. Een gepast antwoord eens krijgen van. Inpakken of hier opeten. Inpakken of hier opeten. Bas, zou zo nog even vlees gewoon temperaturen van binnen. Ik gooi de camera even om. Ver hebben we de roastbeef op de barbecue liggen. Geer ook allemaal als het goed is. We gaan even de binnentemperatuur meten. Bas heeft dat dus leus hem af met zijn telefoon. Dat is gans high-tech. Dat leust niet alleen af wat de kerntemperatuur is, maar ook wat de naam van de bias is geweest. Geef ook weer, of niet? Nee, ook de omgevingstemperatuur. Wat er gegeten is. Nog immer op die 120 graden, kerntemperatuur, inmiddels 24 graden. Dus we zijn over de helft. Dus nog even en dan kan voor de roastbeef gaan eraf halen. Dat klinkt goed. Er zijn heel veel recepten die zeggen van brooi hem dich van tevoren even om en om aan. Ja, ik doe het lever op het laatste. Dus als er binnen op temperatuur is, dan overmoed de bak. En dan zet voor hem gewoon, dan brooi je hem even aan. En dan nog even onder aluminiumfolie, dat het vlees even kan rusten en dan gewoon voor een maandje niet. Maar in de tussentijd gewoon echt de mannen nog even voor het derde TD'tje. Hè. Dat zal ook niet klaar zijn, dus ik ga over even laten proeven. Dan denk ik misschien nog even een vierde TD'tje. En dan kunnen we langzaam aan de roastbeef beginnen. Laat Sean. Mocht ze nu straks door het Ziekendaal komen, dat is de weg achterlangs van Beek naar Katsop. En dat ding wat komt daar voorbij rollen. Ik word het met 14 ditjes en een stuk roastbeef eroverheen. Dus kijken wie al de berghaaf kent. Remco, heb je nog muziek waar Warner ons met troet kunt gooien of heb ze ook... Ja, zeker. Ja, is het zo? Bas, ja, dat is inderdaad. Ik heb nog een vraag. Waarom brooi je hem daarna in plaats van de vuur? Wat is het verschil? Ja, het verschil. Ik vind dat op het laatste een beetje afbrooien. Dan heb ze in ieder geval de temperatuur al. Dan heb je er al gegaard. Ja, dus dan hoeven we maar even. Die gaat ze in het begin ook deze. Kent er meer mis gewoon? Ja, kent er meer mis gewoon, weet je zeggen. Kent er die ook heel snel. Dit gaat te lang. En nu werd ze. De temperatuur is bereikt. Even een beetje voor de kleur. Maar niet dat er licht dadelijk te zwart wordt. Dat zal natuurlijk ook zijn. Ja, dat is ook zo. Vlees wil ze niet te zwart hebben. Heb ze nog leukigheid, stommigheid? Gooi je dat even in de Facebook, in de comments, in de comments. Wat even? Het vierde TD'tje. Die een beetje boekspek. Ja, dat is het TD'tje. Oh ja, maar de wereldsoort. Ja. Goeie shit. Dat is een beetje in jullie, toch? Ja. Warm.
nooit gezegd als ze van haar. Wat ik wou zeggen. Pas op, zo is warm. Hier moet er verbranden. Wat zo ik man. Dus met andere woorden, de rosbief van ons wel 24 graden van binnen. Als het 45 graden is, dan gooien we erom op. De meeste vrouwen die 37. Dat ligt al gaan staan. Lekker aan mijn scherp te zijn. Maar ik heb dan nooit zo'n temperatuurmeter door de kern gebracht, zeg maar. Goed na het maat. Ik heb het allemaal goed. Ik ga nog eens een keer... Ik skip deze even nog een paar minuten. Remco, hij is nog gaat te drinken. Nee. Zal ik het nog regelen? Ja, lekker. Hoe gaan we weer? Hij eet in de Wienkeuling, maar dat ligt ondertussen vol met bier en desperado. Desperado. Hier is de krat nou. Heb je nu aan het tweede was het dan. De buff gaat hier alles goed. De Despo ligt al op de vloer. Stop man. Ja, weet je maar zo rustig op boer. Onderin liggen die grote, bovenop liggen de partyflesjes van de Jan. Nou jongens, Jonkel. proost. Het limoentje moest in een bieten naar Remco. Nee, dat heb je straks al gedaan. En volgens mij gaan we nog hebben de meulen de laatste keer, ja. Horen ze op, hè? Dat gaan we vandaag niet redden. Nee, dat denk ik niet. We gaan wel zo zaad werden. Dat gaan we vandaag niet redden. Nog zaterdag. Hoe laat is het? Dat gaan we niet meer inhalen. Nee, 20 voor 8. Ongeveer Robegos? Ik heb geen bucket Bacardi gelukkig. Dat zal het zijn. Oh, ik ben rijker dan ik ooit heb. Hij is er nog in een taxi in zijn bek. Ik heb jouw liefde elke nacht, slaap jij Als het zeker. Die man, Os. Ja, ja, voor elke dag die nog niet komen. Even over Brugtoes in de tasjeties. Dat van mij. Ik zie dat Lu ook al Despo's in een drinken, heerlijk. Ik ben niet eens echt op je uiterlijk gevallen. Ook al is er dan geen meid zo mooi als jij. Kijk die mannen naar je loeren met z'n allen. Er is geen bange hand. Check ook even vooral de foto wie het met Eugerosbief is. Zijn we heel erg benieuwd naar. De Van Oosten wordt 2,4 kilo, was zeg dat goed? 2,2 kilo. Ja, dat ben ik 2,2. 2,2 kilo rosbief hebben we weer erop liggen. Wie wat is de rosbief wat je erop hebt liggen? Wie wordt is die een roosbief? Weer zijn echt benieuwd. Hoe hebben ze op hier nou leeg? Je liever dan mijn eigen lieve leven. Ik hou van eten, drinken, net zoveel als jij. Er is maar één ding dat ik niet echt in de hand heb. Er is geen banger hart dan dat van mij. Ik wil jouw liefde slaan. Ik wil meer zekerheid dan dit. Ja, ik ga ongoed zitten.
dan moet ze daar nu. Nee, dat binnen niet gewoon. Dus het is wel open. Het is al lief. Ik ga niet vergeten. Bang bang. En dan ben je weer in. Ja, maar het is niet alleen de kern van zit je hier op een plaats in Berk waar de bewolking er is en geen zon is, check daar ook even een foto van. Ik ben zeer benieuwd. Oh, Ramon, laat me eens check even een zeer belangrijk berichtje. Ja, Ramon, ik heb het altijd waren. En inderdaad, het vlammetje is uit van de kachel. Was wat er juist mee bezig, er was een vuur. Maar dat is ook van alles. Want hoe rook is? Vuur. Nee, wat rook is, dat zijn sigaretten. Wat is? Kom op, heb ik al een... Of Jan Hussers. Ja. Heb vooral een foto van... Ja. Wie kunstig aan die foto's van Ramon? Huh? Nee, dat kan ik eigenlijk niet. Nee. Nou, dat doen we een andere keer. Och, voor een rugje. Komt dat we door kunnen komen? Zijn er zus van? Ja. Heb je nog iets te vertellen, Remco? Want we zijn in tasjes in voor... Even te weinig geluld, hè? 3 kwartier. Een tiert in. Toch maar 2 keer in de break gehad of het niet gegooid. Ja. We gaan alles in de keer op achterhoedje. Ja, zeker. Verzund vergoed gegangen. Hij Ja. puft zich in de kop, maar. Nee, ja, dan moet er een recht iets hebben. Nou. Mocht er zoiets zijn dat ze zeggen van nou, we gaan liever het Songfestival kijken. Dan toch van Veel willen ik ook best op de hoogte houden. dan toch van de Shell eens even voor de kijken. Krijg maar lekker de tering voor een keer hoef je niet meer te kijken. Oh je. Even tussendoor. No other thing that's as precious to Hebben we nog goed? no other. There's no other than a heart that's free. Ramco zijn in de tussentijd in de hoeswerk nog even naar te Ja. kijken. Ah, dat is een hoeswerk. Ja. Ja, het tafeltje van 2 jaar. Een tafeltje voor 2, vertel, wie gaat dat dan? 1, 7, 9. Alle getallen zijn goed, behalve 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6 juf. 8, 9, 10, 11, 12 juf. 13 juf. Hoe zeg jij dan mensen? Ja. Ja. Even alle foto's in de tussentijd gekregen van de broodstof die niks gemaakt heeft. Ik heb niks gezien. Nee. Ja, je spreekt binnen. Ik heb hem net op het moment binnen. Hans Korsten. Hij heeft de rosbief al klaar. Dat is te vroeg, Hans. Nee, dat lijkt prima op schema. Nee, gezien. Dat wordt om 7 uur wel klaar. Ja, ja. Wat ik zeg. Nou goed, dat kan ook niet op 10 minuten na. You got me wrong, and that's a fact. Something that you got to Als het goed was, het wel zon. girl. Don't need time and so right this girl. Indien. Money, alright this girl. Just got to hold me all night. Never bound my love. Wie is het eigenlijk wie laat ze toes? Het is al even stellen. Ja, ik denk dat die nu definitief naar het voetballen zijn nog beschakeld. Ja, ik denk dat die wacht op die Etje Goal van Utrecht en dan is ze wel weer kwijt.
Normaal het vuurke brandweer. Bedankt voor de tip. Ramco hinkt er intussen een beetje voor. Ja. Ook waren we. Ik ben met nakoren, lekker te snerken. Met die paar horen weet je. Ja, daarom. Dus later ooit in de kerst bestoor met kan er wel. Ik denk ook dat het een goede pistool zo centrum. Ja, zeker. Alles wat goed van mooi uit. Sowieso zou dan de zondagmorgen met zo'n zondagmiddag plaats gebeuren. Nou 12 uur. Jeugd van tegenwoordig, ja. Nou ja, en de nachtmest die worden maar- 52 keer per jaar. Grillen in de kerk, kun je van dat niet eens regelen? Dat moet ik te doen zijn. Oh, Kerkenbuit. Ja, daar ben ik 6 jaar geleden getrouwd, dus daar mag ik niet meer nog komen een dingen. kerk. Ik denk dat we te veel gedronken hebben. Koningskerkske. Wetjeer een kerk, waar weer kunnen grillen. Laat het eens weten. Ik kreeg trouwens, ik zou nou ook een berichtje voorbij komen van Petrushka. Die, Waar is dat? Dat is een alarm Ja, dat aansmeren. al zo lang niet gebeurd. ja nee, die wil ons een alarm aansmeren vandaag. Een alarm? Dat is een goed. Alarm voor de Green Egg. Ja, ik zou op zich wel een alarm willen op de stoel. Ja, totdat ze weer naar doorgaan. Ja. Wie weet, ze kunt doordrukken. En dat bier, die hebben ook van die alarmen met rook en zo. Maar dat is ook niet helemaal nodig. Maar Petrouche, mocht ze een fijne aanbieding hebben met kortingscode Urkje Grillen, overigens aanbevolen. So verträumt und ein schwarzes Haar. Daar maken we wel gaat ervan. Mocht Dat is een ze... very sure. Ik heb een idee. Over... Stel nu, je hebt zo'n alarm met rook. Ja, Wie chic zou het dan zijn als daar rookt, wat de winkel in wordt geblazen? dat bestaat daar. Naar moinkbalsruik. Wat ze dan namelijk is dat een inbreker denkt van, oh, ik ben gedesoriënteerd. Strak. Gedesoriënteerd. Maar ik blijf hier wel nog even zitten, want het ruikt zo lekker. En dan pak ze hem zo. Ah, dat kunt u zien. Dat is een toch slim. Tadoe. Je moet gewoon een nieuwe very show hebben. Als één ding very sure is, hè. Dat is toch Dat wel weet niet. je wel. Maar goed, Petrouche, graag gedaan. Gewoon Jos komen werken. Rookalarm met moinkbal. Geer zonder deur. De patent staat wel op onze naam dus. Ja, ga ik degene nu vastleggen. Ja. www.patent.com. So wie ein Taifun kommst du zu mir. Ik weet niet of Toon Hazelhoff ook kijkt op dit moment, maar Toon vertreinen morgen niet aan het voor volgende week. Dus ik weet niet of ze nu voor morgen week binnen Lux. Nee, we zouden eigenlijk met het vijfde volgende week zondag van de trein en daarna bij de Benelux op het terras gaan zitten. Alleen meneer Hazelhoff hij zich weer aan de kop gehad dat dat morgen wordt. Dus hij heeft voor morgen waarschijnlijk al bij de Benelux gereserveerd. En dat geest dich niet. Ja, waarschijnlijk wel. Ja, Niet met de reis. zeker zo dat het gans team heeft gedaan. De melks wat het daar peper vol met de met gedaan. Hij is niet alleen sharp van binnen geworden, maar ook van boete. Ik heb geen idee wat het is. Ja, ja. Siri opgeroepen daar. Ja, Siri wordt er ook sharp van wat doe je op de computer bij. God, wie ja. Ik vind het een praktische speech. Die nokkelen van die van Hazes zijn er niks bij. De LED-scherm die achter kent je met je niet. Die hebben wel een paar tientjes gekost, die. Maar goed, ik ben even technisch alles in orde maken. Ja, dat komt het allemaal. Op zit er alweer. Prima. Ja, hoppakee. Zo. Dat is toch een beetje dat zo goed gebeuren. Zonstrand, bikinis. Is het choice geweest? Toch niet dat we weer de zonnebril eigenlijk kunnen doen op Mallorca. Als we binnen nu aan 10 minuten 20 likes krijgen, gaan we delen wat we zullen kiezen. Ja. En anders niet. En dat is het weer. Ik ben zelf ook aan het liken. Daar ben ik wel very sure van. Zo, gelijk. Maar, ja, heel goed. Dus als je nou even kijkt wat Ramco gelijk heeft, wordt het ook wel zullen kijken. Maar als je 20 Zit likes al op is- 5. Oh, dat heb ik gehoord. Maar, Reacties stellen ook bij, ja. maar goed, wat is op die Joel? Ja. Ik ga het opzoeken.
Even goed de kop, hè. Het is een beetje jorrig. Jorg, ja. We zullen eraan bij komen. Dan zullen we even goed stapje maken naar Bun. Naar Bun. Naar Bun. Naar Bun. Toen was het wel goed weg. Ja, alle drie. Ja. Toen naar Bun zijn we doorgegaan. Ik weet dat we in Nigel zelfs verbrand zijn. Ja, voor die Diaan zijn we geweest. Die aan zijn we nog geweest. Voor een Oktoberfest. Toch een beetje Oktoberfest gehad toen. En toen is ook voor de buurt natuurlijk al hangen tot Oktoberfest natuurlijk. Ik dacht, we doen zelf een Oktoberfest, want iedereen zal een pikje teufel. Dikke lul 3 bier, dat Oktoberfest wordt overal. Nou ja, dat duurt Dikke wel. lul fles baken worden bij de muur, hè. En toen kwam Dan het word je meer hoofdliter. Dikke lul vis, was uit de struikje. Maar goed, dus Ik zie die knop vallen. Ik zie nog even. Je moet zich voorstellen. De vetste de arts die gehad. Dat is een van de laatste. ik toch helemaal mis. dat zit kan al- er niks meer voor. Ja, maar dan zit daar nog innen op het terras helemaal wit. Ver weg. Ik noem je namen. Dan denk ik, kom, Koen. En ik kom met Koen even gaan samen. We gaan nog even naar dat andere fles. En dan opeens, midden op de arts, tussen de vets liggen. Maar ik zeg, wat ik dan? En ik maak nog van die grap tegen Koen. Ik zeg, dat zal vast nog niet liggen. En van vets dichter bier, van vets dichter bier. En ik wil er iets goed te kraas. En je mag nog te lang, meneer. Ik loop even naar de microfoon, hè, want het verhaal klopt. We ook fiasco bij de meulen. Maar dat wordt van een naar andere wat nerverig zit. Ja, dat wordt ook erger. Want nee, toen ze in de verjaardagsfiasco. Toen hebben ze me op de artje gevangen. Want met Urkie Grillen heb ik sluip weggepakt, maar toen ben ik ook nog gevallen. Oh, dus het ligt niet aan de fiasco's, het ligt aan de meulen. Ja. joh. Dat ligt gewoon het hoger, dat steekt ook sneller naar de kop. We zullen eens met Michel gaan kallen. Toch dat brand wordt. Is toch, ik denk toch dat we op hoogtestage moeten. Dat we een stage moeten. Dat een keer de vier. Misschien kunnen we met Tom Dumoulin met, dan kunnen we onze plezier hier in druk ook. Oh ja, ik denk 1 meter boven NAP en dat op Mallorca, dat wel heel goed gaat gewoon. Ja. Dus als je nog donaties wil doen, 21. It's Friday then. Is er nu die bankrekeningnummer nu? Nee, ik zei 21. We beginnen met een NL, een bankrekeningnummer. Oh, dat vind ik niet. Nee, dat vond ik niet bedoeld, een Zwitsers rekeningnummer. Dat is al. Oh, Tanja is ook daar. Hallo Tanja. Hoi Tanja. Oh, dat is de 9. Die staan de achternaam. Hans, ik hoop dat het smaakt of heeft gesmaakt. I'm lucky spinning out. I'm counting down till Friday come. I'm gonna do too much. No, I'm all in my bag, that's clutch. Feeling it, feeling it, feeling it. Every Friday, Saturday, Sunday, endless weekend on the wave, yeah. It's Friday then. It's Saturday, Sunday, what? It's Friday then. It's Saturday, Sunday, weekend. It's Friday then. It's Saturday, Sunday, weekend. It's Friday then. It's Saturday, Sunday. Raoul niks. Ik weet dat ze zit te kijken, joh. Nou, wie is het eigenlijk dan? Ja, Nou, steken. ik denk dat ze op de telefoon was gaan kijken. Ik zie geen foto's, ik zie helemaal niks. Ja, niks, dat kan wel niks. En wacht niet tot ze de telefoon eens gaan oppakken. I'm on a wave, and I'm riding all the way. When it comes like we want that weekend. We want that weekend. We want that weekend. It's Friday then. It's Saturday, Sunday, what? It's Friday then. It's Saturday, Sunday, weekend. It's Friday then. It's Saturday, Sunday, what? It's Friday then. Ja, het werkt prima. Maar de vraag is nu natuurlijk, Willen ze oppakken? of is de politie al geweest bij ouders? Dat kan natuurlijk ook. Ze hebben ze naar adres namelijk, want ik heb begrepen dat de laatste keer dat je met Big FM on tour met de huisartiest, dat de politie ga je gewoon naken, dus je altijd afkomt. Dus,
Saturday, Sunday, what? Zeg, familie Lenzen, zit je nog aanwezig? Laat ik even horen. 3, 2, 1 en... Inmiddels zit de rosbief ook niet op temperatuur, dus laat ik even TD'tje 4 en dan kunnen we langzaam aan de rosbief gewoon beginnen. 2 seconden waren nodig, mijn schat. Jij hebt mij echt van mijn stuk gebracht. Want in 1 keer zie ik overal sterren. Tot aan gisteren was de nacht zo zwart. Maar daar was jij als een sterrenpracht. Als de zon en de maan, dat zag ik echt al van verre. Als een komeet kwam je bij mij. Je gaf me de hemel en de aarde erbij. Je hebt geen idee wat jij met me deed. Stralend te fel. Als een komeet, recht uit heelal. Zo'n meisje als jij zie je niet overal. Ik meen wat ik zeg, je maakt me compleet. Recht op me af. Als een komeet. Als jij me aankijkt, zweef ik van geluk. Weet het zeker, dit kan niet meer stuk. Want ik weet nu, jij bent de vrouw van mijn dromen. Horoscopen zijn totaal van slag. Van jouw warmte en je lieve lach. Je weet wat ik wil, kom laat de liefde maar stromen. We hebben in de tussentijd de razende reporter Je bij mij, heb voor ook hemel en de aarde. het geregeld. Je hebt geen idee wat jij met me deed. Stralend te fel. Als een komeet, recht uit heelal. Zo'n meisje als jij zie je niet overal. Ik meen Ga je niet wel horen dan? je maakt me compleet. Recht op me af. Als een komeet. We hebben Remco even op stage gestuurd. Ik ben benieuwd of dit gaat werken. Dat zou natuurlijk wel weer een unicum voor de grillen zijn. Dus wacht jij even Remco tot hij een ding deed wat ze moest doen. Nu moet ik nog wel kallen, maar ik kan nog even niet horen, want ik heb er alvast hier op de stream gezet. Maar ik kan niet zien, het hokt en het stopt een beetje. Ik ben benieuwd wat er gaat doen. Hoe dat gaat goed zijn. Dus we hebben Remco hier live op locatie. Wat komen kijken? Moest het jacuzzi dan? En daar ook een moeten kijken. Alleen Ze zien nog aan Jeroen. ja, ik zal die laatste. Of was dus ook erbij? Ja, oh nee. En Tom moest het jacuzzi. En daar had ook een ijskastje geboet en daar had ook een moeten kijken was. Wie Jeroen? Dat is gewoon een tuin. Ja, dat is wel leuk. Ja. Dat is een kappeltje. Stoppen met auto, joh. Ja. Nooit sporten. Gewoon zeg, geeft ze dan ook wel mee om over te Ja, ik zag nu ook nog eens een boel, maar nee. Nee, ik dacht eerst, want toen was op hetzelfde moment waar Dat is zo later heb je dan Glenn nog? met ik dacht dat ze bij Glenn Niesen toen zijn hond hebben. Die waren toen het weekend weg. Ja, nee, maar ik dacht die paar man op die machine heen hebben. Want toen zag ik toevallig dat het Jeroen.
En dan beginnen we gewoon boven gewoon gaan doen. En dan komen we langs en hij zegt 70. Ja, een man of 7, 8 oud. Zei er, ja, zit er een, daar wandelt wel heel keer. Ik stond nog aan, zeg. 10, 12 kilometer gelopen. Zit er een hond, dat wordt gewoon normaal. Zit er een geloof ik kapot op de... Ja, dat is wel leuk. Oh, hey. Hey Bas, daar zei ze gewoon niks meer. Wil ze dan nog even punten aangeven, Bas, aan dat ding van Lenzen niet? Ja, het er nu gewoon een eigen pan op de barbecue staan. Een beetje een braadpan. Ja, het zag er goed uit. Ja. Het is in ieder geval letterlijk 2 deuren wier van die Joet. Ja. Wat hebben ze daar eigenlijk voor een rat rondlopen? Wat zou dat zijn? Dat moet nog op de barbecue dadelijk, hoor, dat zwarte bier. Volgens mij is dat rond van Tom, als ik het zo goed is het van Tom? Ja. Ja. Nou ja. Dus dat was even live op locatie. De techniek staat voor niks. Bas, als echt de muziek wil aanzetten, is gewoon aan de knop naar 0 draaien. Ja, naar boven in het midden. Oh, je mag ze gaan 4 draaien. Dat is net weer de verwarming. Ja, zo ja. Oh, nu best meteen nog van de showspaltje komen, man. Gewoon als het verhaal is. Nu Remke weg is, Kevin, wat gaat muziek op zitten? Ja, ik word er al op het wachten. Wat zou er voor op zitten? Kevin dan niet wie, en Remco, gewoon transitievergoeding en een keer ja, maar ik heb zo voor hem gewoon de account verwijderen van ja, zo Remco gewoon van Spotify afgooien. Klik nu even gewoon op Facebook in de berichten, tik gewoon maar even yes als we Remco van Spotify moeten afgooien. Dan gaan we dat even bij deze regelen. Ja, even tussendoor, ik heb dat niet opgezet, hè. Dat ging automatisch. Nou, er zit toch een mini in de mix, daar ben ik gewoon bovenaan, staan ergens. Mini, Minion mix hiervan. Maar je zoet was een nieuwe kliks, het is allemaal goed. Door de ogen toe, hè? Ik draai een beetje rond. Ja, is goed. Dit is echt tombola. Maywood. Ja, dat is nog een keer tombola. Oh, shuffle die. Er staan 194 goeie nummers in, zou ik maar zeggen. Ja, gewoon ook even eigen van de Schwan natuurlijk. Ja, zelf heb ik dan niet weinig. Ik heb natuurlijk... Wat ik opviel, maar... Ruud Reulen is ook een van mijn mensen van de vlees, die zo wel... Dit is echt... hier heb je er zeker 20 van erin staan, die Mini zelf erin heeft gezet. Ja. 13 dagen geleden ben ik het win. Ja. Dus de win-win situatie natuurlijk. De win-win situatie. Daar heeft hij toegevoegd. Ja, ik denk dat ik heb een keer namelijk bij de vonk van de oude muziekcomputers foto's gemaakt van de liesjes. En de Kastelroer Spatsen stingen daar heel vaak tussen. Erlebt man doch gemeinsam und verliebt als Paar. Doch wie oft schon hab ich leider im Stress schon Nein gesagt, wenn deine schönen Augen leise mich gefragt. Hast du Zeit für ein bisschen Zärtlichkeit? Nur für dich und mich, ganz allein zu zweit. Hast du Zeit für Romantik und Gefühl? Denn davon bekommt man nie zu viel. In de tussentijd was er even aan de gang, gewoon even aan de camera rijden. Zelf even de slager en het dingetje even wat als je wil. Ich mich schon so gefreut. Hast du Zeit für Gefühl und Zärtlichkeit? Hast du Zeit, mein Schatz, hast du Zeit? Even kijken. Nog een draaien. Ga naar honger. Ja. Oké, nu kunt je hier ook kijken wat er aan doen is. Vandaag ik bij de rosbief, ik kan een salade maken met groene asperges. Maar voordat we daar beginnen hebben we nog even een TD'tje. Ik heb nog een sperrip erop liggen. Ik heb vandaag nog even allemaal een stukje van en dan kunnen we langzaam aan het hoofdgerecht beginnen. Ik wil me nog nog even een toetje, een dessertje maken. Voor de lui wat dat allemaal in huis gehaald hebben, daar zal we dadelijk even over hebben. Het is niet moeilijk om te maken. Het gaat dadelijk wel lukken. Dus we hebben alle tijd, het zonnetje zien, dus blauwe loopjes zijn hier boven. Dus en we hebben Kastelroer Spatsen op, dus we kunnen gewoon nog even door. We hebben nog even 196 platen, dus 194 te gaan. En dan kunnen we langzaam naar bed.
Maar dat kan er altijd, het is altijd goed. Hast du Zeit für ein bisschen Herzlichkeit? Du, darauf hab ich mich schon so gefreut. Hast du Zeit für Gefühl und Zärtlichkeit? Hast du Zeit, mein Schatz, hast du Zeit? Hast du Zeit, mein Schatz, hast du Zeit? Hast du Zeit, mein Schatz, hast du Zeit? De kastelroeren spatsen in de tasje tussendoor. Ik ben benieuwd wat we als volgende in de release hebben staan hier. Dus rechtstreeks uit de vonk kunt deze muziek. Zong deze toen nog wel erop. Kan ik niks meer veel zetten. Gewoon eens even kijken. Ik zet even 40 keer op repeat. Dit wel. Let op Bas. Dit is echt mini in de mix dit. Ramona. Ramona, they ringing out a song of love. I press you, caress you, and bless the day you take care to always remember the realm around you where you're there. Ramona, when day is done, you hear my call. Ramona, leave me beside the waterfall. I dread the dawn when I Doe die slits niet. Doe de kieks gewoon met het naast. Kieks gewoon. I need you, my own. Dit is echt. Ja. Ja, het is even jammer dat je geen camera hier stelt, maar we hebben dus gesperpt, Bas, gemarineerd met dry rub en appelhout een beetje roken. Je weet hoe later het is. Dat binnen. Maar kan ik niet dat moeten stukken. Ja jongens, we gaan niet even een sperripje tussendoor rijden. Alweer heb ik de mond vol. Maar het maakt gewoon allemaal niet zoet. Dus echt die grillen, Ramco's er even tussenuit, daar is even op stage. Ik heb hier mini in de mix, heb ik hier veel meer staan. En bijvoorbeeld deze is ook, dat kan je missen. Ik zou zeggen, tandje 100 op de volume en geniet even met, lekker tussen de bergen. Es muss ein Sonntag gewesen sein, das liegt ja auf der Hand. Es ist ein kleines Paradies, wo sie zur Heimat hat. Da bin ich ja so narrisch gern, da freut mich jeder Tag. Der Herrgott hat das Land gemacht und an sein besten Tag. Deswegen ist so wunderschön, das ist gar nicht der Song. Die hohen Berg, die klaren Seen, Täler hin zum Inn, das seh ich gern und freut's mich so, dass ich daheim da bin. Mein Tirol, ich bleib dir treu, ein ganzes Leben lang. Mir ist die Ohrmoll voll von dir, mir wurde Angst und Bang. Tirol, ich bin ein Kind von dir und drauf bin ich stolz. En de tussentijd wordt het natuurlijk spannend voor de roastbeef, dat zal wiet verder zijn. We hebben even nu een tussendoortje. Schussel van nog op 24, 25 graden als ik het goed heb. Binnen temperatuur moet 45 graden zijn voordat we hem er vanavond mogen halen.
Dus het is gewoon een kwestie van wachten. En dan is het maar wat ze deed met dat wachten in de douchetijd. Dan kan ze natuurlijk gewoon stom in de barbecue zitten kijken. Dan kan ze zich lekker gaan drinken tussendoor. Als ze de behoefte aan hebben, kan ze sigaret roken. Just wel geopperd, gaat sportieve oefeningen tussendoor doen. Dat kent ook. Ben ik zelf niet zo van, dus of. Ik zal hem goed om aansteken met de filter in de mond. Maar in ieder geval, dus ideeën zat voor volgende edities. Neem maar op, pepers eten gaan voldoen. Neem het maar allemaal op. We eens even kijken of we hier nog even wat anders hebben. Mini in de mix. Nou. Hier zit zoveel tussen. Nou, we gaan even schans van anders draaien. Con la chitarra in mano, lasciatemi cantare, sono un italiano. Buongiorno Italia, gli spaghetti al dente, e un partigiano come presidente, con l'autoradio sempre nella mano destra, un canarino sopra la finestra. Ja, als ze nu, er liggen er, ik heb er nog in de kamer. America sui manifesti, con le canzoni, con amore, con il cuore, con più donne, sempre meno suore. Buongiorno Italia, buongiorno Maria. Ja, tussendoor zoveel. Buongiorno. Moet ik dat speren dan en niet pakken dan? Sai che ci sono anch'io. Lasciatemi cantare con la chitarra in mano, lasciatemi cantare una canzone piano piano, lasciatemi cantare perché ne sono fiero, sono un italiano, un italiano. Oh, wacht Bas, dat moest natuurlijk... wacht even, een klein moment. Buongiorno Italia che non si spaventa, con la crema da barba la menta, con un vestito gessato sul blu e l'amo viola la domenica in TV. Buongiorno Italia col caffè ristretto, le calze nuove nel primo cassetto, con la bandiera in tintoria e una 600 giù di carrozzeria. Buongiorno Italia. Bas, dat heet het vlees draaien, zeg ik dat goed Bas? Rommel eens even ja of nee, zeg. Nee, ik ga er nu uit de brand van halen. Ik heb nog even een... Precies 34 graden. Ik kan hem uit de brand van halen. Dus, dames en heren, het is gebeurd. Die urken grillen. Het roastbeef een kerntemperatuur van 45 graden bereikt. Dus Bas heeft hem nu de route halen. Even de route halen. Laat ik hem even nog rusten onder de aluminiumfolie. En dan zet ik even het gietijzeren rooster in de barbecue. En dan kan ik hem dan nog even toeschroeien. Dus dan wil ik hem even in plaats van indirect, gewoon direct nog even toeschroeien. En dan kan je van dadelijk langzaam gaan eten. Dus wat Bas dus al zei, inderdaad. Het toeschroeien deed er daarna niet te veel aan braaien. Dus dat gaan we nu eens bekijken wie de chef himself dat gaat doen. Lasciatemi cantare perché ne sono fiero, sono un italiano. Ik denk, de roastbeef gaat nog even boetebeeld. Stanny!
jij chauffeur? Ja, je moet even Bram weer even op de knop voor. Bram weer even niet op de val over doen, hè? Wat wil je zeggen? Een jeep kan de desperado. Ding dong, we hebben een huisgast. Stan. Die hebben mij bedrogen, maar toch hou ik alleen van haar. My little lady. In de tussentijd, daar komt de ster van Limburg. Jos Halentijn. Jos Halentijn. Dus in de tussentijd het kent. Goed, want die is warm. Dames en heren, mogen even een fantastisch applaus voor onze Stan! Kijk tussen. Hey, en? Stan, waar komt ze vandaan? Ik kom van Jeroen Lenzen. Of Jeroen Lenzen, ja? Hoor een beetje te doen, daar. Ja, we zijn alles zo volgende keer door. Ja, maar een beetje korter biezen, want normaal heeft ze ook geen angst voor de microfoon. Tenminste, nee, normaal heb ik geen angst voor de microfoon. We hebben gaat vertraging, hè. Dus wat we nu hier zeggen, hè, dat duurde een paar seconden, want die zin gaat trager daarachter, die zijn getrokken van begrip. Dus. Ik wou bij Jeroen Lenzen, maar we zijn alles aan het volgen tot nu toe. Ja. Wil ze nog wat tegen die Jeroen zeggen dan? Jeroen, Scott, je maakt geweldig vlees voor ons. Je maakt geweldig vlees voor ons. Mocht even een applaus voor? Let op haar 1. Ja jongens, laat ik eens even horen. Hey, hallo. Het zijn 9 seconden, ja. Het scheelt inderdaad met. Dan zoekt ze toch inderdaad. Ja, 2 keer. 4 maal zoekt erbij, ik heb het druk. Maar Verenigd Shows over voetbal met Remco. Ik ken het eigenlijk met voetbal, ken ik het eigenlijk beter met tegen voetballen, of niet? Ik weet wel zeker dat ze beter ik weet wel zeker dat ze beter met mij erover kunnen hebben dan met Remco. Ja. Maar wie kent het eigenlijk tot Cesar meneer Piepers nog helemaal toeleert? Ja, dat moest ze niet aan mij vragen, dat moest ze een Frans Vron vragen, want ja, daar rijdt het allemaal. Dus Frans Vron, daar moet we even inbellen in deze show, begreep ik? Ja, bel maar eens even. We gaan dadelijk Frans, gaan we hem even bellen en dan gaan we toch eens even vragen. Wie het kent tot Remco Piepers nog in die hemelsnaam bij Cesar toegelaten wordt. Kijk, als toeschouwer al hè, nog tot touw en toe. Bij Cesar is tegenwoordig iedere euro metgenomen. Dus oh, dus dat wil zeggen dat ik me ook kan aanmelden? Ja, zeker. Iedere euro, iedere cent is... iedere cent is metgenomen. Ik wil best komen keeper, jongens. Dat is... de vraag is, wie stevig is het gras? Dat is de vraag. Want heb je gezien, misschien die strak met de stoel tot... en als ja, het gras heb ik hier ook wel eens over ingelopen, dus just nu fris gelakt. Ook dat kom ik aan het verduwen dadelijk, dat heb ik wel in de gaten gehad. Nou, bij Cesar is niet het gras stevig. Als het regent, dan is het totaal niet stevig. Oh. Dan vult iedereen erover in. Oh, kijk dan. Als het regent, is het een en ander chaos bij Cesar. Dat shell in de jas. Maar heb je alleen maar best passief geweest aan het barbecue, dus alleen maar vlees naar binnen doe je, of heb je ook actief moeten draaien? Je bent passief bezig. Het is passief. Maar misschien is het eigenlijk wel goed, hè? Passief bezig. Als we, nu wordt toch hier is, kennen van dat ik wel even laten methelpen met het dessert, hè? Nodig je hem gaat appels schillen, het klokhoes goed halen, kijk of er nog een 10 vingers er nog wat drukken, maar... Nee, dan gewoon van zo... Och, dat was goed. Ik kan alles erbij pakken. Zet hem maar eens even op speaker. Is goed, Anne? Wat is mij koop de microfoon. Scott wil ze nog wat zeggen in de microfoon. Scott wil ze nog wat zeggen. Scott wil ze nog wat zeggen in de microfoon. Dan zeg ik het nu, hè. Oh, goed. Wat wil ze zeggen allemaal? Zeg het nu maar. Nu is het live, hè?
Hey, maar Scott, ik ga een dessert samen maken met Bas. Heeft ze wel gehoord? Ja, denk ook. Ik hoor door de microfoon hier op de achtergrond, hij is even met Scott aan het bellen, maar daar zit een tussen, daar lacht wie een haan. Pakken die... Dat is Maxime Meiland, die lag ook zo. Ik heb gehoord Jeroen Meiland. Jeroen Meiland. Nou ja, Stan, ik ben blij dat je hier bent. Ik ga naar huis. Ik neem aan dat ze het voor de rest aankent. De camera is verdicht. Er staat een laptop met muziek op. Als je nog wilt met zingen, er staat een microfoon. Ik zing elke keer met, dat weet je. Ik zou zeggen, ja, weet toch hoe Spotify werkt? Nee, dat heb ze genoeg. Nou, we krijgen nog een live opname. Ik ben er van Tosje. Bedankt, tot de volgende keer. Welke? Je hebt het goed gedaan, maar ook zo fout gedaan. Als ik terugkijk in de tijd, een lach met tranen, zo voel ik mij vandaag. Beproefd Van een leven zoveel vrienden ongekend. met bloed, zweet en tranen. Zij grot hier maar op. Jeroen Lenzen. Bloed, zweet en tranen. Zijn vrienden Het wordt gezuur hier nemen, het wordt gezuur nemen. het geluk gekend, maar ook verdriet gekend. Tadu, tadu. Hoe vaak Stoot ik mijn kop. Jeroen, Tom. maar toch, ik ben tevreden. Een hoofdminuutje later, kom in hè. Als Jeroen voorbij is, moet je kijken. Oké jongens, laat ik horen. Volle gas. Met bloed. Zweet. Dat kent Haller, dat kent Haller. Ze zijn gerot hier maar op. Met bloed, Zweet. en tranen. Haller, Haller, Haller. Vrienden, Dag vrienden. ik heb het echt gezien. Nee. Nee, ik heb geen trek. Ik blijf niet gek dat ik iemand straks nog mis. Ik blijf echt alleen. Ja, echt alleen. Geen gezuur meer aan mijn kop. Hou erop, doe maar aan. Met bloed, zweet en tranen. Lanze, Haller. Zij grot hier maar op. Met bloed, zweet en tranen. Zij vrienden, dag vrienden, de kussen. Zweet en tranen. Ja, dit wordt wel next level. Dit is inderdaad next level. Dit is weer oude Napoleon tijd. We noemen dit interval zingen. Ja. Jerome Gillis is er niks mee. Jerome Gillis is altijd nog een seconde later, is dat child. Loco, loco. Dag vrienden, dat koek is op. Ja, nu wordt er aan hem. Nu was nog heeft er hem aan het Nu werk moest, zetten. nu moest zo. Gewoon Stanley gaan voor het werk zetten.
Ja. Hij gaat appels Geen appels schillen. Ik zal de camera... Heb je een appeltje te schillen? We zitten er van achter. Is tijd... Kent ze de medium echt even open zitten, Bas? Dan kennen we misschien zien wat stand deed. Even open, ja. Ja, zet maar open, dan kennen we misschien schussen in. Oh, dan kunnen we wel tussen de bedrijven door. En de tussentijd, dat is, ja, we gaan langzaam de dessert beginnen. Dank u. Appels moeten rondom geschild worden, of met een schilmetsje of met een dun schilder. Dus de appels rondom schil. En in de tussentijd gewoon nog wat bij de ingrediënten staan, de pijnboompitten, de leut, die gewoon nog langzaam even op de barbecue even grillen. Een paar minuten, dat ze een beetje kleur hebben. En dan ook gewoon voor die fien maken. Dus de notenmix of wat ze wil, hij heeft ook een menu, even in de menu opgave, de ingrediënten gezet. Wat ze wil, die worden alvast gegrild. Dat deed ze in een pan, zoals ik zie in hem gaan. Ja, die kent ze het gewoon op het fornuis doen. Ik heb een pan voor op de barbecue. Dan geeft ze het inderdaad even tot die een beetje kleur hebben. En in de tussentijd, deze ook de rest, dus de boter, de 3 panko. Wat heb ik dan nog gaan bieden? Nee, dat wordt het. Deze ook in een kumpje. En dadelijk als die neut een beetje warm zijn, doet ze die even afkoelen. Deze ze even malen. En dan deze er allemaal bijeen. En dan doen we dadelijk in het binnenste, dat wordt verstand dadelijk ook wel even doen. Doen we dat in de appel. Doen we daar nog een schiefje spek omheen. En dan gaan we dat dadelijk langzaam grillen. Maar we gaan dadelijk eerst even het vlees afmaken, zodat we daar kunnen beginnen. En dan kan het toetje er nou op de barbecue. Dan houdt die vingers aan, jong. Die hebben ze nog nodig. Dus dan is moeilijk weer vast. Jeroen en Scott, je kent het zien, staan is hier volle bak aan het werk. Wilt niet zeggen dat er dadelijk bij u gewoon doorgaat met appels schillen. De bedoeling is dat staan dadelijk drukken bij u tot de appels geschild zijn. Dus ik zou zeggen, wie is er vrijwilliger aan dan hoe de appels alvast ik denk dat Geheim Kuipers daar jou goed in is. Ja, jou goed. Dus wie is er vrijwilliger aan die alvast de appels gaat schillen. Ook bij niks en bij... Scott vooral niet de marinade laten doen. En bij Wouters en bij Sylvan. Wie is alvast een vrijwilliger aan die de appels gaat schillen. Komt dat allemaal goed? Zullen we nog een lekker pleitje gaan draaien? Draaien ze een lekker plaatje? Ja. Ja, dat is... de eerste van vandaag. Dat is goed, de eerste lekkere plaat van vandaag. Dat is niet waar, maar goed. Dat volume maar gewoon op 100. Nee, geef maar een beetje aan. Als je wilt of we nog even doorgaan, gooi het lekker eventjes in de comments. Ook spik en span worden aangevraagd. Ik ken er vast en zeker nog even tussendoor draaien dadelijk. Wat wil je niet liggen?
van uw internet is goed. We kennen dus één keer per maand een keer grillen op mijn telefoon. Ik heb toch wel die andere hebben. Tussen die het zinnig tot Zie, dat is ook goed. tot 10 gaat bij de mama, want dat doet je altijd. Ja. Ja, denk ik. Friedrich zit de slechte rangen met z'n aan de moer. En ook de jongens van de moer, die stoppen. Zoals je hoort, de Chantaler. Zet even in de comments als je wilt dat de Chantaler de volgende keer bij ons in de uitzending zijn. Gewoon heel dat gewoon regelen. Dus gooi het vooral even in de comments als je wilt dat de Chantaler de volgende keer bij Ja, ons we zijn gewoon nog lang in de bed vanaf, dat weet ik wel. Moet er iets nog gelijk zoeken. Nou, dat denk ik wat zeker is. Staan wie besteed? Heb ze alweer een appeltje gezeld. Toch gaat hoe ze goed in best staan. En zo zoet dat de zoet als ze dus gewoon lekker de showbiz presenteren met de glazen beer in de heng. Lekker sigaretje erbij en op de achtergrond wordt gewoon keihard gewerkt. En er ook 2 man in tussen. Staan er best wel dit mensen jongen. Ik zie Peters, Heikers en Laanse in de jacuzzi zitten. Ja, ja. Ja. Die zullen Gewoon hem nu reposten, ze laat voor hem ook even zien. door aan het frituren. Die liggen zelf bij de frituurpan. Ja, dat is druk. Echt druk, dan maak ik er niet zo snel nog. Van de niks. Gisteren nog op Instagram gezien. Dat de vrouwen niet gebeuren. Dus gooi Chantaler aan in de comments als je wilt dat de Chantaler van de uitzending zetten. Dan wil het gewoon regelen. En als je nu wilt zien wat ze die lenzen zijn aan het doen, En dan moet ik een bloed Nou, dan ben ik benieuwd. dan hebben we dat. Best doe je het. Ja, even kijken. Oh, doe dat even. Dus dan wordt is ook een soort airfryer is dat. Ja. Hoe moet ik dat zien? Airfryer, maar dan met water. Met water. Hier is er. Victor. Nou ja, goed. Even volle bak in beeld. Nou, het ziet er gewoon goed jongens. Urkjes rillen. De kreeften worden aangestoomd. Gewoon omdat het kent. We moeten dus dadelijk nog goed het water flushen. Jongens, drink niet te veel, verzoek niet. Drinken in een jacuzzi is ook slecht zoals je zo hebt. Dat is het water uit de jacuzzi is wel. Tussen de spijker. Ik denk wel dat die vrouw die doet op Instagram zo antiekelijk na het zin nog na de rest van de jacuzzi. Tot 4 stannen aan het werk hebben ze gekregen hier. Uniek. Ik denk dat we zelf een UWV kunnen beginnen doen. Een BV zelf. Ik hoop dat Frank inderdaad niet kijkt. Dan moet ze ademhalen. Dit is allemaal... Als papier is dit normaal. Ja, dit is allemaal Photoshop dit. Dit is niet gebeurd. Dit is niet gebeurd. Afrillen hè. Ja.
wel al gedaan. Het wordt helemaal gezelliger op Urkje zo links en rechts. Ja, zeker. Hier zie je. Ja jongens, de interactieve live show van Urkje Grillen. Het wordt helemaal interactiever. Het wordt helemaal gekker. Dus er zit toch weer een beeld in. Zoals je zit hier achter is het gezellig. Bas heeft van alle kanten intussen hulp gekregen. Ja, dat werkt ook wel. Ik heb er al een zin aan voor. De nieuwe tuin van dich. Dat wordt fantastisch. Wat gaan we doen? We moeten eigenlijk naar het programma Wat ik nu nog is, een goede limoncello en een nikscello bedoel ze. Ja, dat zou het ideaalste zijn. Dat zou het ideaal. Ja, dat is zelf wordt de barbecue. Zou er echt nog helemaal een chillen zijn? Jazeker. Niks kennen, het is een gans van je gegeven. Zeker. Als niks Niks geeft, dan geeft er. Als niks geeft, geeft niks. Is misgaat. En dat is? In de mond is Desperados, dat is niet average. is rustig. Een pepertje nog. Nee. Wat hebben we nog een pepertje? Mooie vroeg, dat is gedaan. Ik zal het tegen een geur en een kleuren zal ik dich verslagen brengen. Ik zie net dat de burgemeester een nieuwe hond heeft. Wat een nieuwe honk? Ja, een honk. Een honk? Een honk met ook een loopzoog. Hij is toch geen honk, het is een pup dat. Ja, met ook een loopzoog. Is dat zo? Ja, of niet dan? En net de ziekte van Zupje. De waren groter als het cupje. Ja. Ik zeg even helemaal niks meer, ik zet het beeld even weg, zo. Jawel. Dus in de tussentijd is Bas nog even een goed lekkertje hebben. Bas ligt nog gaat op die grill. Oh, Sander, geen echt in de wereld voor die golfa. dit is eigenlijk Dus maar een gastenvrouw, die gasten voor die de 6 gangen die niet maken.
Hoe mensen van de stang. Zo dat niet te veel boven. Oh. Ja goed. We kennen die uitzending, kunnen we nog even nasturen. Dat is Steeds gelukkig allemaal online. Dat is geen probleem. De tussentijd worden die Woorden, commando's en instructies overal weergegeven. commando's. Jurgen. Ja, Jurgen commando. Is er al gevolgen? Nee, we gaan morgen gewoon voor mij doen. 12 pois. Kijk, dat chill. Is de muziek op, Remco, of... Nee. Oh. If I told you that I love you. Ja. Ja, zeker. Die zitten de nieuwe kok van de Lindeboom. Niet staan, ik denk liever Lindeboom dan Robinson na. Ja, dat dacht ik al. De broodstore. Ik heb het best wel laten niks zeggen. René Leblanc in de house. Als je nu wilt dat René Leblanc in onze volgende uitzending zet, stuur Neem ze een berichtje. neem eens een berichtje, chic. Maar een René Leblanc, René. Dan wil ik dus gewoon nu even René gewoon in de comments zien. Hey, Thij is ook in de house. Je kunt Barco Thij! Thij, kan ze hier een barcootje komen brengen? Kent allemaal. Jongens, Barco Thij. we missen nu allemaal. Ja, veel mensen. Rustig chillen, heb je goed gezien, Thij. Dat klopt. En dan langer. Ik heb al in de school verrekt, ik zit intussen op het truckje die, op het kratje die. Nee, Jurgen krijgt geen kogelbiefstuk van ons. Beter genoeg muziek. Nou ja, goed. Oh, we verstopt klaar. Beetje GTA Vice City, ja, wat hier in de grens Ja, is. gewoon op de company, ja. Ik moet nog weer betalen, dat is 60 euro op het Maar spel. misschien wordt er toch nog een live uitzending gemaakt. Op de camping. Ja, op de camping. Dan gaan we op de wachtberg. Wie hem? Dan op de wachtberg zitten. Degene die ons het adres krijgt geleverd. Van Jurgen. Nee, bij Van Veermouw. ik denk dat we daar gewoon zitten en de Bas die mond Komt dat zo? Komt dat zo? Hup voor hem zo Hij holletje. dadelijk een week niet geslapen heeft en niet gegeten na. Dan doe je dat. En dan roept ze mooi vals. Je hebt ook het water. Je kunt zo uit elk holletje kopen. Vast en zeker. Daar weet Gerard Joling alles van. En jij hebt al het holle gezien. Dat bedoel ik. Ze nemen hem ook wel de hollekoning. Dat is Willem Alexander. En Max was in de Golddigger zal het online na. Is dat zo? Ja, Johan Derk zei dat zo genoemd. En de golden. In de Golddigger. Maar ja. Ja, hoe opgebaseerd. Zo ben ik niet jong, want ik moest wel lachen. Ja. Ik zei tegen wat heeft Alex noemen zo. Het groentje. Ik heb hem eens Al onze belastingcenten. Ja, ja. Dat je gewoon een arm moest tegen. Gewoon eigenlijk een stuntrekker is het. Wordt gewerkt. Alleen met pilsjes op. Ja, eigenlijk gewoon een Prins ideaal Pils. handje. Dus ook melk ik maar. Nou, nu zou het toch een goede koning zijn. Ja. Prins Pils. Ja, nou goed. En zet het. Stand van Nassau. Ik zeg dat hij gewoon wat koningen aan de aan de aanrecht stond te zien en te kramen. En ja, het is niet eens einde meer. Maar het zijn er nu echt twee die volle gas bezig zijn. Ja, ja, Wat goed. doen we weer? Een grote honger hebben. De grote honger, jongen. Ook al aan boord? Will Griggs on fire. Ja. Ken ze trouwens, Will Griggs? Ken ze die? Ja, ja. Ja. Dat is de vriend van Jurgen toch? Hij moet het niet te veel zeggen van Jurgen, daar steekt er iemand de deur. Wat een probleem. Maar dat gaat niet goed. Je wist niet wat achter in de bus zou Gisteren met liggen. vuurwerk, ik dacht, dat heet Jurgen. Hé, dat verkeerde bommenwerpertje metgenomen. Ja, dat was op de Bosserwaallaan. Maar goed, mocht je dus in de stijl komen met een vlammenwerper en een bommentrekker op zijn rug, is het Remco P. Ja. Geef me vooral aan. Klap er over. Ik kom zien met de belangrijkste onderdelen.
We kregen nu de rosbief opgedeeld. Ik vind het ook... Ho, ho, ho. Zo'n burgertje. En toch is de airfryer met Makita-lading gevoerd. Ja. Groene asperges. Ja, ik wil wel het saus. We moeten wel nog even een beeld brengen. Wacht, ik kan nog even regelen. Remco, hou hem eens even voor de camera als je wilt. Wat voor hier dadelijk gewoon te eten krijgen. Remco gaat ik nu even het eindresultaat van de rosbief tonen. Zo hoort het uit te zien. En dan kan ze natuurlijk een lekker saus bij eten. Misschien kent ze, dit is de salade die weer in ieder geval de biek kriegen vandaag. Met groene asperges vanaf de barbecue. Zo zou het kunnen zijn. Het kan zijn dat het weer veel anders goed ziet. Remco gaat er in ieder geval even verregelen doen. Ja, hè? Ja. Oh, een paar punten, dat komt wel goed. Ja, ik hoop dat voor in oktober wel eens kennen. Heb je al uitgekist? Moest er beginnen? Oké, bestek. Bram, kom mee. Heb je bestek? Oh. Lastig. Ja, lekker. Stan het werk erop zetten niet. Stan, hebben ze het niet met je gekregen, maar in de tussentijd is... Gewoon een lekker stukje rosbief proeven. Of geen serie gewoon We doen niet altijd. Ik zou gewoon zeggen, Stan pakt je de rosbief gewoon lekker hier nog even af. Van de chef hemzelf. Veel gaan ook even attack doen. Laat het in de tussentijd maken. Laat vooral ook even in de comments weten wie tot hier zit met het grillen. Heb je de rosbief intussen verder? Heb je die 45 graden kern temperatuur bereikt? Heb je hem op de teier liggen? Heb je hem al op? Verwijt het tot Hans hem al op. Het is kijken wie het met de ras is. Dat weet ik niet. Wacht even, ik zet hem nog even aan. Misschien is het handig. Zo. Dit is zo ongelooflijk lekker. Ik ga nog even proeven. En Stan het zelf zegt. Ik kan nu proeven of de liqueur ook echt. Of ze hem ook echt proeft. En de proeft hem zeer zeker. Echt heerlijk. Wat ze met drank al niet allemaal kent. Zijn niet alleen opsoepen, maar ook gewoon lekker met kennen koken. Weer hebben we dan ook nog aardappelkritjes uit de Makita airfryer bij. Makita airfryer inderdaad. Goed. Dat interesseert ons geen kloot. Dan gaan we nog 3 uur door. De doelstelling is dat we die 200 miljoen kiekers wegtrekken bij het Songfestival, toch? Ik denk dat dat wel gaat lukken. We hebben dik en Carmen toch? Kiekers bij de kump. Chantal, Celia en Nicky. Maar Nicky moet voor de deur het water van maken. Die moet op de knieën door de deur. Heerlijk. Ti voglio di presto sposare. Marina, Marina, Marina. Ti voglio di presto sposare. Oh mia bella ora e non mi da già.
l'aria da vento, tutti i colori, arcobaleno, Lekker zo'n pauzemuziekje hè. fanno fumare, ghiaccio al cento, Vroeger, 6 jaar geleden op de broer. sono stramo. Wat even. Zullen we het gewoon met z'n allen tegelijk doen? Ciao! Ciao! Bambina! Un bacio ancora e poi per sempre ti Ramco. perderò. Doe eigenlijk wel waarom we dit morgen doen. L'amore passa En niet voor de eten. e ci vuole una volta non sei Heerlijk. Lekker. Om dan te kennen. Dat is fantastisch is. Om te bassen te maken. Tot het van die groot komt. Nou, omdat het gewoon lekker is. Dat is gewoon heerlijk is. En het tot de zon zien. Dus we moeten gewoon zo snel mogelijk een nieuwe datum plannen. Met zon. Kunnen we het allemaal doen. Ciao. Ciao. Ciao! Bambina, un bacio ancora e poi per sempre ti perderò come non fiamma. L'amore passa, ci va una volta, oh non sei più. Se si trema, sono tu vicino e pioggia piando. Dimmi che cos'è, vorrei trovare parole nuove, ma piove su nostra One more time. Wanneer is de carrière switch maken? One more time. One more time, we're gonna celebrate. Oh yeah, alright. Don't stop the dancing. One more time, we're gonna celebrate. Oh yeah, alright. Don't stop the dancing. One more time, we're gonna celebrate. Oh yeah, alright. Don't stop the dancing. One more time, we're gonna celebrate. Oh yeah. One more time. Maar daar is het algemeen vanuit. One more time. We're Topping. gonna celebrate. Oh yeah, alright. Don't stop the dancing. Money One more time. We're gonna celebrate. Oh yeah. Wilt even gewoon lekker. Ja, dank. I'm just feeling celebration tonight. Celebrate, don't wait too late. No, we don't stop. You can't stop. We're gonna celebrate. Zo, we hebben het eten achter de kiezen. Daarom zijn we ook nog een beeld. One more time. Celebration. Even eens No, we're gonna do it right aan het nog genieten. tonight. Hey, just feel Ik weet een beetje aan het hechelen. Music's got me feeling the need. Yeah.
Die wordt ook een vraag gesteld door Kenneth of de Walt dit Kenneth dit programma heeft gesponsord. Nee, Makita is de duidelijke sponsor. Met Makita kent ze alles. De Walt, ja. De groene Makita. Ja, de groene. De blauwe niet. Ze zijn te klein voor ons. Oh, is dat zo? Ja, het bedrijf is te klein. De groene Makita hoor ik heb het nog nooit gezien. Nee, ik ook niet, daarom. De bus moet verbazen. Ja, altijd weer wat gaat vernieuwen zo. Moest ik op de zaterdag. Als je genoeg verzoekjes hebt en dan komt niet aan met Eurovision. Nee. Verder niet aan de LGBT shit met... Alleen als Chantal Jansen lekker het plaat uitbrengt. Sowieso. Als Chantal Jansen in beeld komt, dan kent het. Hey trouwens, kent je daar van Street Lab? Kent je het programma Street Lab? Ik ken het concept Street Lab. Ja, die hebben dus nu, een ervan wil dus nu rapper worden. Nee, een nummer gemaakt met René vroeger. Laat horen, want dat wordt een brugje. Ja, nee, echt. Ik vind de tekst erin zit en de zinnen zo groot. Ja, ik ben eigenlijk benieuwd wat ze nu gaan brengen. De Kumper. Ja, ik ben eigenlijk benieuwd. Ik ben ook rapper. Ik ben nieuw in de scene en de mensen moeten zien dat ik een groter ben verdiend. Dan veel stacks als de dien, heb veel seks als de dien. Maar daar ben ik nu nog niet, ook al is dit mijn gebied. Maar als ik het alleen moet doen, dan word ik nooit geliefd. Vroeg ik til me hoger, geef me clown alsjeblieft. Laat mij je helpen, dier. Ik drop je in de scene. The sky is the limit, ik neem je mee. Van Parijs tot New York, goede overvlak. Vroger zingt non-stop, maakt alleen maar hits, geen flop. Vroger zingt non-stop, de arena op zijn kop. Ik lijk normaal, maar ben multivocaal. Laat mij een tip van je geven, het lijkt een sterk verhaal. Het geheim van mijn stem, niet roken, niet vapen. Heb net even een nieuwe tube mayo leeggegooid. Maar yo, dat is inderdaad, ik lijk normaal, maar ben multivocaal. Oké. Toch weer een goede reclame. Ja, het is gewoon ongelooflijk wie de commercie gewoon bij de jongens in de bloedvaten zetten. Ja. Ja. Er wordt zwaar dat er nou weer 4-0 op zijn bankrekening heeft staan. Is er die niet al heen? Vroger zingt non-stop, de arena op zijn kop. Ik kom met koude harde tracks, kom met koude harde raps. Geen urban nodig voor mijn raps, ik ben real en ik flex. Zonder sixpack, ik zet een tube mayo aan mijn bek. Wordt graag breed gezet, zodat ik ook kom door de speakers bij je oma aan de flat. Vrouw, een kop koffie bij de vogels en floret. Laat mij je helpen, dier. Ik drop je in de scene. Laat mij je helpen, dier. Ik drop je in de scene. The sky is the limit, ik neem je mee. Van Parijs tot New York, goede overvlak. Vroger zingt non-stop, maakt alleen maar hits, geen flop. Vroger zingt non-stop, de arena op zijn kop. Vroger zingt non-stop, maakt alleen maar hits, geen flop. Vroger zingt non-stop, de arena op zijn kop. En voor mij wordt de plaatraam nog een keer even De Dien en René vroeger. De Dien. De Dien, oké. De nieuwste rapper in de scene. Ja, gewoon dingen erom te maken, hè. Hola supermercado, de la bancos por aquí. Let's get Spanish. Get Spanish. Get Spanish. Get Spanish. Hola supermercado, de la bancos por aquí. Let's get Spanish. Get Spanish. Get Spanish. Get Spanish. Preng preng elo no. Preng preng hola si. Hola di. Di je. Het is Spanjaard wij. Ik ben stank, maar het is geen bingo. Ik krijg